Mooi fort, mijn Mats. Ik vind het wel boeiend om eens te kijken hoe de achtergrond is van Bonifatius. Onze zoon die heeft geschiedenis gestudeerd, hè? En wij maken er altijd grapjes over, van bij Dokkum vermoord. En ik wil dus even kijken wat de feiten nou eigenlijk werkelijk zijn. Stil. Kom even hier. Zijn we er allemaal? Luister. Ik heb altijd gedacht dat hij veel jonger gestorven is, maar hij is dus 83 jaar geworden. Dat is bijna oud voor die eeuw, dus, Ja. of super oud voor die eeuw. Ja. Wij mogen niet klagen. Onze zomerperiode is goed. Het weer is op zijn Nederlands, dus dat betekent ook dat er genoeg dagen zijn om even het museum in te gaan bij een wat donkere lucht. Dokkum zit vol met toeristen uit eigen land, maar zelfs ook wel wat uit het buitenland. We zien hier Belgen, we zien hier Duitsers. We moeten de stad nog even verkennen dadelijk, want we zijn rechtstreeks naar het museum gereden, maar dat gaan we zeker doen.